wat zwaar. Het woord zo niet reinen, maar nog get er bij uur. Maar het ziet echt wat een haken morgen en rijdt het Kunnen we door reten net, die ben echt de hindernis. Wie met alle dit beleven. Gewoon even zien. Ja. Op de bal even. Je bent wel een minder leervader? Nee. Ik ga niks meer in, zelf niks. Ik ben er bang voor. Hij heeft een pols van 54. Zeker voor hoe hij erbij staat is dat heel netjes. Ja hoor. Simmer in Friesland. Wordt mij mogelijk maken door Rabobank en de Peugeot dealers Hilkema en Haima.